staan hier langs de Oude Maas. Hier tegenover is Zwijndrecht. We staan aan de kant van Puttershoek, Hoekse Waard. En hier op de bodem van de rivier is een hele diepe erosiekuil. En die is zo diep dat het eigenlijk een bedreiging zou kunnen vormen voor de stabiliteit van de oevers en de dijken. En op meerdere plekken in dit gebied zijn van deze kuilen, van die hele diepe kuilen. Soms zijn wel 20 meter diep. Dus dat is niet zomaar wat. Het probleem is dat waar die kuilen dicht bij de oevers zijn, daar wordt op een gegeven moment de dijk afgekeurd. Omdat er een probleem zou kunnen zijn dat er zeg maar grond kan afschuiven die kuil in. Ja, en daar kan de dijk natuurlijk niet tegen. Dus wat we willen doen, zeg maar, is iets aan oplossingen bedenken voor die kuilen om ze te stabiliseren of misschien zelfs helemaal te verwijderen of op te vullen. Nou, wat we hier gedaan hebben in dit project is deze kuil hier op te vullen voor een deel met zand dat we gebaggerd hebben uit de Merweders. Dus door het zand niet uit de rivier, helemaal uit de rivier te halen en te verkopen, maar hier in te zetten, creëren we dus een oplossing voor die kuilen. Tegelijkertijd is deze rivier in het uitslijten, is aan het steeds dieper aan het worden. Het komt door veranderende stromingen, door het getij en dat voert het zand mee wat hier normaal op de bodem ligt. En omdat deze rivier uitslijt, willen we eigenlijk dat ook stoppen. En dat kan dus ook door zand toe te voegen, zeg maar. Dus hier gaan we 2 vliegen in 1 klap slaan. We stabiliseren deze kuil en tegelijkertijd zorgen we dat het zand wat in die kuil komt, dat het langzaam weer bijdraagt aan het tekort van zand in deze rivier. En dat is een zandmotor. Dus we creëren een zandmotor en we lossen een probleem op met die erosiekuil. We hebben ongeveer 50.000 kubieke meter zand in deze kuil aangebracht. En ik moet eerlijk zijn, de kuil die hier ligt is niet de enige. Er zit hier verderop nog een kuil en we hebben het zand verdeeld over de 2 kuilen. Het zand wat we gebruikt hebben, zoals ik net zei, komt uit de Merweders op meerdere plekken. En het verschil in de plek waar het gehaald wordt, geeft ook een verschil in wat voor zand er uiteindelijk opgebaggerd is. Voor het baggeren van zand uit de Merweders zijn we op het schip de Zeeland geweest. Voor het vullen van het schip, voor het baggeren, zijn we ongeveer een uur bezig. En dan vullen we het schip zeg maar, met ongeveer 575 kuub zand. En vervolgens moeten we het vanaf de Merweders hierheen varen. Dat kost ongeveer 2 uur. En daarna wordt het hier op de bodem zeg maar, aangebracht door onderdeuren in dat schip open te klappen, waardoor het zand vanuit dat schip in 1 keer naar beneden gaat. En dat duurt gewoon maar enkele minuten. Dus wanneer we dat schip zeg maar, geleegd hebben, moeten we weer terugvaren naar de Merweders om de volgende lading te halen. Dus je kan je voorstellen dat dat niet zomaar alles in 1 keer hier aangebracht is. Het heeft maanden geduurd om al die 50.000 kuub zeg maar, hierheen te brengen. Vorig jaar zijn wij hier met een bootje teruggekomen na de suppleties. En hebben we geprobeerd wat sedimentmonsters te nemen. Dan hadden we zeg maar, zo'n klein happertje meegenomen om hier zand te happen. En normaal gesproken dat zand is redelijk fijn wat we hier hebben gestort. Dus dat kan je met zo'n klein grijpertje, ook al is het heel diep, kan je dat wel proberen te pakken van de bodem. Dat hebben we geprobeerd. Alleen elke keer als we naar beneden, dan halen we allemaal schelpjes naar boven. En dat hadden we dus niet verwacht. Dus je ziet hier dus heel veel schelpjes. Er zijn soorten die hier niet thuis horen, maar die dus echt die hele rivierbodem dus beïnvloeden. We weten niet wat voor invloed dat heeft op het zand zelf, wat we hier gestort hebben. We denken niet dat het een heel groot effect heeft. Maar het is goed wel om te weten dat dat in de werkelijkheid iets anders is dan we misschien zouden verwachten. Dus dat maakt het alweer interessant om hier een praktijkproef te doen. Nadat het zand hier is aangebracht en ook vlak tevoor, is de bodem helemaal ingepeild. En dat elke maand wordt dat herhaald. Dus we houden in principe heel goed in de gaten hoe het zand als het ware uit de kuil weer wordt opgepakt door de stroming en hoe het zich verplaatst. En uit de metingen van die bodempeilingen zeg maar, kunnen we afleiden dat het zand langzaam zeg maar, richting, nou in dit geval richting het westen, richting de zee wordt verplaatst door getij en allerlei andere stromingen. En dat is dus eigenlijk wat we willen, want dat is het effect van de zandmotor. Ja, in dit project kijken we echt niet alleen
naar de rivierbodem en wat er allemaal onder daar in diepe geulen gebeurt. We kijken ook langs de oevers. En als je kan zien hier, als ik hier wat... dit is een mengsel van zand en slib, dat is sediment. En daardoor is het proeftuinsediment Rijnmond niet alleen van belang voor die diepere kuilen, maar speelt ook een belang bij deze oevers en de natuur die we daar zien. Dus ik denk dat we met al het gebaggerd materiaal ook kunnen bijdragen aan een mooiere natuurbeleving langs de oevers van de Oude Maas.